Spanjaard slaan. Al had je er ook verder niets te zoeken, het loonde wel naar Leeuwarden te gaan, alleen om de begraafplaats te bezoeken, de dode akker aan de Spanjaardslaan. Achter het hek met schedels op de hoeken en het pedante middeleeuws vermaan, verzakte zerken, zuilen, stenen boeken, steun zoekende tegen elkander aan. De meeste teksten zijn niet meer te lezen, maar alles is je blindelings bekend. Wat ik nu ben, zul jij ook eenmaal wezen, zoals ik eenmaal was wat jij nu bent. Doch al die dood wordt door een eeuwig leven zacht ruisend overgroeid en overgroeid, zozeer dat weer rondgaat zich weer even, zelfs met het onverzoenlijke verzoend. Zelfs de zerken sterven af, cirkeltjes rotte tanden in de grond, de geur van vogeldood. Mos, schuim en as, verloren jaren. Het leven zit hoger in de bomen, bij schijtende reigers en nesten vol kraaien. Soms valt een jong ter aarde om vergeten te worden tussen de afgesleten namen. Geen bezoek, geen bloemen. Alleen mijn knassen op het grind overstemt deze knekelkamer met takkenorkest, het gekras in de toppen. Nu vleugels hebben, vluchtwegen kennen. Dit is een gedicht, het volgende, dat heb ik geschreven voor bundel voor het Kika Kinderkankerfonds. Opstaan. Ik kom uit bed, ik doe een plas, ik was mijzelf, ik kleed mij aan, ik pak mijn tas. Ik loop de trap af naar beneden, moet bijna gaan. Ik pak een bord, een mes, een glas, ik schenk melk, ik smeer, ik hap. Ik neem twee broodjes mee, ik pak mijn jas, ik trek hem aan. Ik zoek mijn wanten en mijn sjaal. Ik trek mijn broek heel ver omlaag. Je vindt het niks dat ik hem zo draag, dat je mijn onderbroek kunt zien. En trek mijn muts ver over mijn oren, tot in mijn kraag, mijn kale nek. Zo gek, dat hoofd, zo raar. Nooit gedacht dat ik nog ooit zou fietsen zonder haar. Ik stap op. Jij zegt, wacht! Maar voor je me een kus kunt geven, weet ik mij weggedreven in de mist van jou vandaan. Ik voel me bloot en toch weer blij dat ik op mijn eigen houtje heen mag gaan. Over mijn oma. Mijn oma is verhuisd uit de wereld die haar ineens als veel te krappe jas werd aangemeten. Ze had zich keer op keer versteld, steeds kleiner, tot zij als een speldenknopje was en alleen nog paste in een diep zwart gat. Ik zal je zeggen waar ze woont. Achter een zingend hek met krullen staat in een grote tuin omzoomd door oude eiken haar naam gebeiteld in het hardsteen van haar voordeur. Als je aanbelt, niet te hard, de buren rusten ook, doet zij soms niet open. Het kan zijn dat ze net met opa op hun wolkje zit en het duurt een eeuwigheid om daar vandaan te lopen. Thank you.
we zijn. De leukste mannen eten hun biefstuk rauw. Dat weet zelfs een vegetariër, zei ik toen ik je had ontmoet. Ik legde een briefje onder je steek. Ik heb geen moeite met bloed. Daarna maakten we de fooi op nog voordat we thuis kwamen. Ik gooide het in de flippenkast, maar hoeveel geld ik er ook in deed, er gebeurde helemaal niks. Jij gebruikte de fooi om vrouw te imponeren, die naar de zee eend roken. Er zijn mensen die ik negeer, omdat ik niet wil dat ze ruimte in mijn hoofd innemen. In elk huis staat een bed waarin ik slapen kan. Overdag proberen ze me te breken, maar 's nachts ben ik welkom. Er zijn mensen die liegen. Alles gaat kapot of groeit vanzelf. Ook als ze stil blijven liggen. De kou in onze enkels trekt. De nacht gaten in onze geheugen maakt. Je gebaart dat ik bij je op schoot kan gaan zitten. Ik trek de draden tussen je tanden vandaan. En voel de belofte dat we iets kunnen worden wat nog nooit iemand gelukt is. 'S nachts blijven we onze beurt wakker. En waken over iets dat nog geen duidelijke vormen heeft. Een homp vlees in een handdoek, wat in elkaar krimpt als je het aanraakt. Je zegt dat alles met de tijd verschuift, ook huizen, ons huis. En dat als er een geschikt moment zal zijn om dood te gaan, dit er misschien wel één is. Op zondag wordt de bouillon uit bot getrokken, zodat alles langer houdbaar blijft. Iemand maakte de botten schoon, trok het vlees ervan af, totdat je er niks meer in herkent. Er zijn dingen die alleen de hond weet. Soms kijken we naar de doden, opgebaard in dit huis. Bezoekers komen totdat vazen beginnen te ruiken. Als ik je kwijt ben, ga ik naar waar we het laatst zagen, onder de bank. Ik kruip je achterna. Mijn hond weet de dood te omzeilen. Dit is het gebied tussen alle anderen, waarin elk lopen vooruitgang is. Pas als we honger hebben, keren we weer om. Alles waar je net doorheen past, kun je niet negeren. Witkrijt laat zien waarbinnen je stijven kunt. In het warmste deel van de dag kun je oprollen als je wilt, zoals een paard in het berm gaat liggen. Iemand is een vriend als hij blijft nadat je hem vooruit betaalt. Er zijn verschillende manieren om een stad te zien. Eén daarvan is kotsend in een riksja. Als er een plek is waar je van de wereld kunt afstappen, dan is dat hier. Handen op je rug, ogen dicht. Als de zee zich uitstrekt, kun je vanaf je balkon alles raken. Mannen die lijken uit het water dragen, eten daarna nooit meer vlees. De tijd vliegt, maar de dagen gaan te traag. Een jaar is zo voorbij, terwijl de uren elk wel een eeuwigheid lijken te duren en morgen wordt als gisteren en vandaag. De mens is niet gelukkig van nature en kwelt zichzelf met steeds dezelfde vraag waarop geen antwoord is. Je zou zo graag iets door de spiegel zien, maar het blijft turen. Er valt geen enkel onheil te vermijden. En dat de dood komt is een zekerheid waaraan je geen gedachten meer wilt wijden. Je raakt de mensen en de dingen kwijt, tot je het leven langzaam voelt verglijden en deel wordt van het raadsel van de tijd. Necropolis. Dit is het dode eiland San Michele, waarheen vanuit de stad begraven wordt. Naar wie beroemd geweest is, wijst een bord. Maar niets vermag de waarheid te verhelen. De meeste doden liggen hier maar kort. De bodem biedt geen ruimte aan zoveel. Hun resten worden zonder rituelen straks naamloos in een knekelput gestort. Men moet het kerkhof in de herfst bekijken, wanneer er verder vrijwel niemand is.
om zich bewust te zijn hoe ongewis de wereld is. Best te vergelijken met deze drijvende necropolis, waar zelfs de dood nog voor de dood moet wijken.